Hallo en welkom bij de speluitleg van het spelletje Proek. In Proek gaan we ervoor zorgen dat onze facties of onze clans zullen winnen. En we moeten natuurlijk beginnen met de setup. Laten we veronderstellen dat we een 3-spelerspel gaan starten. Elke speler die krijgt 1 factiekaart en die houdt die geheim voor de andere spelers. De overige factiekaarten die gaan terug in de doos. Elke speler ontvangt ook 6 speelkaarten. En als we met minder dan 4 spelers spelen, dus met 2 of met 3, dan worden de overige kaarten een trekstapel. Onze Piggy-kaart die leggen we in het midden van de spelers en dan kunnen we het spelletje beginnen nadat we een eerste speler hebben gekozen. We gaan nu een situatie uitbeelden die een spel uitbeeldt in een verder stadium om de verschillende regels toe te brengen. Vooraleer ik de regels begin uit te leggen, gaan we even kijken naar onze factiekaarten. Als we de factiekaart omdraaien, dan zien we dat ik hier de groene en de paarse banner heb. Dit wil zeggen dat dit de ork-factie is en dit de magier-factie. Op het einde van het spel is het de bedoeling voor de spelers om zoveel mogelijk kaarten met hun strijderzijde naar boven te liggen te hebben als de facties die op hun kaart staan. Met andere woorden, ik krijg punten voor elke groene en paarse strijder die zichtbaar is en niet voor de rode of de blauwe. De andere spelers die hebben ook 2 facties op hun kaart staan en de kans is vrij groot dat er 1 overeenkomstige of minstens 1 overeenkomstige factie is. Daarnaast wil ik nog wijzen op onze speciale Piggy-kaart, die nog steeds in het midden van onze tafel ligt. Deze kaart telt eigenlijk ook als een beurskaart, dus het wil zeggen dat de kaart op zo'n manier ligt. Dat wil zeggen dat die als waarde 1 beurs heeft. De andere kant is dan natuurlijk de strijderkaart. Een speler mag kiezen hoe hij de kaarten legt, al zijn er wel enkele regels aan verbonden. Allereerst moeten we letten dat we onze kaarten leggen in een 5x5 rooster. Dit betekent dat ik bijvoorbeeld hier op deze plaats geen andere kaart mag leggen. Dit mag dus niet en dit mag dus wel, want dit ligt dan op een 5x4 rooster en zo kunnen we verder bouwen. Wat gebeurt er als we onze kaart met de strijderkant naar boven leggen? Wel, dan moeten we kijken naar onze waarden die we hier linksboven zien. We zien hier 1, 2 of waarde 3 staan. We moeten ervoor zorgen dat als we zo'n kaart leggen, dat we de waarden tellen in rijen en kolommen. Ik duid het nu even omgekeerd aan, dus rijen en kolommen. En als deze waarde overeenstemt met het aantal beurzen op die rijen en kolommen, dan mogen we die kaart leggen. Met andere woorden, ik mag deze ridder bijvoorbeeld hier leggen, want in deze rij heb ik 1 beurskaart, hier 0. Dus 1 plus 0 is 1, dus ik mag deze kaart hier leggen. Let op, want dit is eigenlijk nog onze trekstapel. Als we bijvoorbeeld kijken naar deze 2-kaart, dan kan ik deze bijvoorbeeld hier leggen, want hier zijn 2 beurzen en hier heb je nog een beurs, dus 1 plus 2 is 3, dus ik mag deze 2 er zeker en vast leggen. Tijdens onze beurt mogen we ook nog de Piggy-kaart eentje van plaats veranderen. Als we een kaart plaatsen, moeten we dit trouwens doen aangrenzend, orthogonaal, dus dat wil zeggen links, rechts, boven en onder, en niet diagonaal. Met andere woorden, ik mag hier geen kaart plaatsen, maar ik mag dat dan daar wel doen. Onze Piggy-kaart mogen we ook orthogonaal 1 plaatsje verzetten of omwisselen. Wat bedoelen we daarmee? Bijvoorbeeld, ik vind dat die ork beter hier zit en dat we Piggy daar plaatsen. De daaropvolgende speler die kan er bijvoorbeeld voor kiezen om deze ridder en Piggy van plaats te veranderen. Let op, want de volgende speler die mag dan deze handeling niet ongedaan maken. Dus dat wil zeggen dat de speler van daarnet die ork heeft gewisseld, dat die niet weer omgewisseld mag worden. Net zoals hier de ridder. Daarnaast zijn er natuurlijk nog enkele vaardigheden die we kunnen toepassen, want we hebben orks, we hebben vikingen, we hebben ridders en we hebben magiërs. Die kunnen allemaal iets doen. Bijvoorbeeld onze ork, als ik die hier zou plaatsen,
wat ik mag, want rijen en kolommen, 2 beurzen en het is van waarde 1, dan mag ik 1 aangrenzende kaart omdraaien. Dus als ik die ork hier zou plaatsen, mag ik deze ork bijvoorbeeld op zijn beurszijde leggen. Dat zorgt er onmiddellijk voor dat er hier ook wel 3 beurszakjes liggen. Onze vikingstrijder daarentegen, die kan ervoor zorgen dat een kaart van zijn beurszijde naar zijn strijderszijde komt te liggen. Ziezo. Onze magier, die zorgt ervoor dat ik 1 kaart opneem, in de hand neem, en dat ik dan een andere in de plaats leg. Bijvoorbeeld op die manier. Let wel op, want de effecten van de kaarten die ik hier leg, mag ik niet meer toepassen. Met andere woorden, ik mag die kaart niet nemen en er een andere van nemen. Als ik nu onze magier op deze plaats zou leggen, wat ik mag, want 1, hier heb ik 1 beurs, 2, 3, rijen en kolommen, dan mag ik ook deze kaart opnemen. En dan moet ik ook wel een kaart neerleggen met de beurszijde naar beneden. Ziezo. Dus als je met de magier een strijder opneemt, moet je een strijder leggen en ook wel kunnen leggen, want we moeten de regels nog altijd volgen van de verschillende beurzen. Als je met een magier een kaart opneemt met de beurszijde naar boven, dan moet je ook een kaart opnieuw leggen met de beurszijde naar boven. En onze laatste factie, dat is onze ridder. En onze ridder die beschermt de aangrenzende, dus in dit geval deze 2, tegen effecten van andere facties. Met andere woorden, als ik hier een magier zou leggen, dan mag ik deze kaart niet opnemen. De ridder zelf is wel nog vatbaar voor de effecten van de andere kaarten. Dus als ik hier bijvoorbeeld een ork zou leggen, dan zou ik deze kaart wel nog mogen omdraaien. Als je met 2 of 3 spelers speelt en je hebt je kaart gespeeld, dan neem je een kaart van de trekstapel, leg je die bij je hand en dit gaat zo door tot de trekstapel leeg is en tot wanneer alle kaarten liggen. Dus dan heb je een 5 op 5 rooster met 1 piggy en 24 strijderskaarten die wel of niet met de strijderszijde naar boven liggen, ofwel met de beurszijde. De speler die dan de meeste strijders naar boven heeft liggen volgens zijn factiekaart, die wint. Is er een gelijkstand, dan zullen de spelers die de gelijkstand hebben 1 kaart met de beurszijde naar boven omdraaien en die wordt dan bij de scores opgeteld. Dus je moet ook wel goed weten waar de verschillende strijderkaarten liggen als ze eventueel omgedraaid worden. Ziezo, dit was onze speluitleg van het spelletje Poek. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om te abonneren of om te liken. Dit helpt ons enorm vooruit. En binnenkort kunnen jullie de geschreven review lezen op www.spellendreef.be. Bedankt om te kijken.